AGRO-project van de Vlaamse Vereniging voor Ontwikkelingssamenwerking en Technische Bijstand, VVOB, is vandaag officieel gelanceerd op de LBO-school aan de Hockeystraat. AGRO betekent Initiatief voor Gender Responsief Onderwijs. Het doel van dit project is een veilige schoolomgeving te creëren voor pubers. Hierbij wordt het accent gelegd op de preventie en aanpak van gendergerelateerd geweld. Bij dit project werkt VVOB samen met Stichting Lobby, de Youth Advocacy Movement YAM, ProHealth en Stichting Youth Empowerment Suriname. De komende 2 jaar zal dit initiatief op 10 LBO-scholen in Paramaribo en Marowijne uitgevoerd worden. Maggie Smeits, onderwijsadviseur gender, zegt dat de informatie dringend nodig is voor de doelgroep. Ze benadrukt dat puberteit een moeilijke periode is voor de jeugd. Jongeren in de puberteit hebben een heleboel dingen die op ze afkomen. Je lijf verandert op allerlei mogelijke manieren. Je bent in de fase dat je dingen zelfstandig wil doen. Dat je eigenlijk je begint af te zetten tegen je ouders, niet meer naar hun wil luisteren. En dat is op zich normaal. Het is een normaal proces. Maar we merken dat heel veel jongeren toch wel die ondersteuning ontberen. Om ja, toch een beetje advies te krijgen. Mensen die ze kunnen helpen om de verschillende opties naast elkaar te zetten. Hey, als ik besluit om nu te stoppen met school, wat zijn de consequenties? Toch? Als ik nu wil gaan werken, oké, heb ik meer geld nu. Maar on the long run is het verstandig. Want als ik die school had afgemaakt, zou ik meer geld kunnen verdienen omdat ik daar hoger opgeleid was. Dus het is eigenlijk ondersteuning, ook voor een groep die het best wel moeilijk heeft. Natasha Benanon, directeur van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, is zeer positief over het project. Volgens haar komt het project van de VVOB overeen met de doelen die het ministerie nastreeft. Het is belangrijk dat er op elke school een dusdanig klimaat wordt gecreëerd, zodat leerlingen niet beperkt worden in hun ontwikkeling, maar juist versterkt worden bij die ontdekkingstocht. Mevrouw Horten, de schoolleider van LBO Hockey, gaf reeds aan hoe belangrijk het is om als school daarmee aan de slag te gaan. De directeur van het ministerie van Onderwijs, Natasha Benanon. Ze sprak vanmiddag bij de officiële lancering van het AGRO-programma van de VVOB. Het programma is vandaag ook officieel gestart op de LBO-school aan de Hockeystraat.